Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Fruitsin Marijtse. Wat zou de gast Joert bij hem had, denkst? De bedoelst omdat hij van de voedselbank is? Ja, want bij de voedselbank ben ze onafhankelijk van het aanbod wat ze krijgen elke dag of elke week. Hè. En dan willen wij het ook nog een keer zoen en grien het lauwst. En dan maar stoot ik nog wat lekkers van Maartje. Ja, dat probeer ik. Maar ik realiseer me echt ja, dat er een protte Friesen binnen die van het hele lietse beetje elke dag eten matten. Ja, Ik ben benieuwd wat uw gast daar hoe te vertellen had. ik. Welkom bij Fruitsin Marijtse. Tom Metz is voorzitter van de voedselbank Isnitz. Jedder hieder een eigen bedrijf, wie de wethouder, voorzitter bij het volleybal, de tjerken. Besturen zit hem wol in het bloed dus. Hoe zorg je dat er genoeg eten is voor mensen die afhankelijk binnen van de voedselbank? En hoe belangrijk is het dat het zoen is? Het is vooruit een grote verrassing hokker producten de gasten meenemen. Hij had nog wel een basisset van ingrediënten die te broeken mooi, die als kroen, kniflok, rijmen, nuutjes. Welkom hier bij u in studio, Tom. Leuk dat je er bent. Ja, dank u wel. Ja. En een pakket mooi naam. Ja, zeker. Ja. Komt alle uit de voedselbank bij? Komt al uit de voedselbank. We wachten er. Ik ben heel erg nieuwsgierig. Nou, Misschien een beetje zenuwachtig. Het ritselt ik. ja. Boom. Oh. Oei. Oei. Zo'n kleur, zeg ik. Oei. Ben het bieten? Nee, ik ben siepels. Ja, siepels. Siepels. Juist toch wel. Ja, nou, ik dacht de heren siepels. Jerpels. Ja. Jerpels. Bien. Oh. Zo bien krijgen zeker bij de voedselbank. Ja. Een wasje. Nice, ja. Oh. Daar ben ik verliefd mee. Oh. Regenboogwortels. Ja. Granny Smith appels. Oh, die kan je heel mooi slieren van maatje. En misschien jere. En dan hebben we hier een paprika. Oeh, Blinder, dit wordt wel een uitdaging. Ja. Dit wordt een uitdaging. Ja. Dit wordt een Ja, uitdaging. Maar Tom, is dit, hoe ga je hem dit geersteld? Is dit 10 Nou, we euro? hebben- Is dit 10 euro? Minder. Het is €8,89. Dit is een deel van het voedselpakket wat de meeste vreed mij krijgen. Nou, vreemd. Ja, dit is maar een pad. Oké. Nou, het ziet er veelbelovend uit. Ja, nou. Ik moet er alleen even goed over nadenken. Tom, bist nou hier als 4 voorzitter hè, bij de voedselbank. Ja. Wat bist u tjink aan? Dat is van tevoren dacht, goh, dat hier ik net dacht. Oei, is moeilijk. Nou, misschien wat ik net dacht hier, dat wij saffelen, belutsen, maar vrijwilligers hebben. Dat is fantastisch. We hebben een dikke 50 vrijwilligers. Dus de 50 en de 60, denk ik. Nou, als je wist hoe belutsen die meesten binnen. En mij hoeveel inzet en plezier dat werk dat ze doen, dat vind ik echt geweldig. Dat is een heel mooi team, hè, je? Echt een heel geweldig team. Oké, dat ben je nog net, ja, daar staat tjink aan. Nee, dat heb ik nog nergens. Ik ben aan orenplakken. Ik ben Ja. vrijwilliger geweest en Ja. nog vrijwilliger. Maar de kinderorenorganisatie dat van leren. Ja. Fantastisch. En als je het dan hebben over de voedselbank, ik denk dan van de boodschap weer het judden, de energieprijzen gaan omheen. Ja. Dus er zullen wel meer mensen bij de voedselbank komen. Maar dat is net zo. Nee. Hoe kan dat? Op dit site is het vrij stabiel. We hebben van Simmer ziet we het 100 klanten. Of deelnemers nemen wij het. En nu zitten we op een 60. Hoe kan dat? Een aanname? Ja, een aanname. En dat heeft wat u betreft een maatje met de taslagen. Dan, als je dan tasslagen krijgt, kom je net meer in Dan aanmerking kom je voor op een de gegeven moment voedselbank. net meer in een aanmerking. Ja. En is dat goed of is dat juist net goed? Ja, ik vind het lastig, maar ik vind het net goed. Het is jammer, want wij kunnen volle meer mensen helpen. En Ja. wij hebben in Snits en Brits eigenlijk een vrij lietse voedselbank. We hebben andere voedselbanken zoals Lauwert en Heerenveen meer volle grutter. Dus Heerenveen eigenlijk qua inwonersaantal vergelijk is met Snits. En toch hebben ze volle meer deelnemers. Oké. Dus dan vallen mensen kan boeten de boord omdat ze dan maar taslagen met de volle Virginie. Maar dat die het mij dan ik een grote groep Ja, dat is ik met dat groep. die het dan toch Ja. misschien net
die klauwen het alle dagen om roem te komen en zoen te eten. Nee. Ik ben vooral een soort alleenstaander. Dus mijn orenvoedselbank. Bij Opstrand, die hebben volle meer gezin in de voedselbank. Buurtje is het, meer dan 50% is toch alleenstaand. Ja. Dus en vaak meestal mijn schuld. Oké. Dus je hebt toch wel een achtergrond dat ze daar terug bij de voedselbank terug te komen. En een hele soort mensen komen net. Wij bereiken maar 15 tot 20% van de meesten. Oké, dus er lijkt nog een hele grote groep. Dan lijkt een hele grote groep die net bij u komen. En wij gaan graag willen dat ze komen. Maar dat is lastig. Je hebt een van dat fantastische leuke team mooi naam. Die zit om tafel, Ria. Ja, Ria. Hoi, welkom. En waarom heb je haar krijgt mooi naam? Ja, Ria die is filmgeniek. Hè? Die dat ik komt regelmatig op Stijntemorgen in de uitsturing van de Tjerkertjensten uit de Martinuskerken in Snits. Dus je dacht, nou, dat is wel even leuk en dan heb je daar even lekker eten van Maartje. Ja. We hebben al spul tabbedeeld kregen, Rijtse. Bist er uit? Ik denk, ik verdeel het alvast maar. Dan kan je er vast even nog uitdenken. Maar ik zal eerst even uitlezen wat ik dacht hier dat het was. Nou, er zijn natuurlijk een soort siepels. Rede siepels die zijn lekker, een beetje zwieter. En ik denk ook dat als je een soort siepels denk ik direct aan haché. Oeh, lekker. En het is lekker winter, dus leven we dat met warm. Dus ik snij de siepels, die ging ik mooi stoven. Daar hebben we een lekker wasje bij. Voor jouw persoon, dus iedereen krijgt een wasje. Die moeten we even wellen, want dan knapt het veldje. Dus dat is even een oordenkje. Daar maak je een puree bij. En dan doen we de bientjes even puntje. Dat hoeft eigenlijk net. Maar het enige van wat waarom een bientje puntje is dat je er een tritje in zit. Nou, er zit een hele tritjes erin. Hebben we iets met appel en daar zit de regenboogwortel. Dat is lekker. Dat is toch met Twitter al nog altijd. Ja, dat is hartstikke mooi. Dus wat ik dan krijg je even een dun skelder, maar ze even skillen. En dan gaan we ze even op dit machientje gaan we ze even snijden. Dat is gewoon handig. Dat kaven ze gewoon op in mooie reepjes. En ik zal me even bemoeien met de appeltjes. En die snij ik eventjes in reepjes. En dan hebben we nog een paprika. Ik wil een beetje te zwitten. Ik denk, we moeten nog maar zo'n paprikaatje doen. Maar ik denk dat ik maar lekker maastoof maar die siepeltjes. En dan doen we de bientjes er apart bij. En misschien bedenk ik nog iets, maar de bien, of we dat nog een beetje oppimpen kennen. Maar ja, dan zitten we voor €8. 89. Nou, kom minder. Ja, toch? Van jouw persoon? Van jouw persoon. Nou, dat dacht Zeker. ik. Dus ik zou zeggen, mensen Ontwerk. aan de slag. Wacht even, ik krijg nog even een dingetje erbij. Dat is even de bientjes in van kerst. Als nou afval hebt van die puntjes en door haar skieltjes zo, zul je die daarin lezen worden. Ja. En dan dus hier de bientjes in. Tom, hier dus de bientjes in. En als je de wattelskin hebt, dus ze hierin. Ja. En daar dus de skiel dus hierin. En als ze dan skiel binnen, dan geven ze pas raspen. Dan krijg je van mij een tinskiller. Heb je dit al je nedig? Voor zijn vrouw, nee, want nee, maar ik vond ze wel mooi. Ja, deze moest sowieso doen. Ja. Dit is een reer, die moest ik doen. Een gielen. Ja. Nou, welke was nog meer, hè? Nee, die is reer. Even zien. Oranje nog een keer. Want dit kun ik wel even bewaren, toch? Ja, nee, dat kan heel goed bewaren. Even denken. Hebben we nog? Ja, toch? Ja. Dat is ik een leuke? Misschien. Nou, die houden we er even bij. Ja, dat is een leuk shot. Een beetje deze een pilletje. Alsjeblieft. Nou, goed zo, bedankt. Goed, geef je aan de slag. Ja? Want je bent natuurlijk heel erg afhankelijk van de producten die je hem krijgt, hè? Ja, elke week weer een verrassing. En zit er, wisselt dat enorm of zit er wat een vestiging in van dat je weet van, oh... Nee, we weten nooit van tevoren. Vanmiddag krijgen we weer spul binnen. Dan ben ik bij de ontvangst. En dan moeten we maar afwachten wat er in de pakket zit. Dat is spul wat uit Drachten komt. En dat is aanvoer van de landelijke partijen. Wat zijn landelijke partijen? Dat zijn de landelijke ketens, Unilever. Ik mag je misschien net nemen. Maar... Dan moet je meerdere nemen, dan mag het. Ja, oké. Albert Heijn, Jumbo, Lidl, Unilever, Campina. Oké, maar ik dacht dat het meer van dichtbij kwam. Ja, maar de landelijke partijen die worden landelijk ingezameld.
En dat zijn hele grote partijen. En die worden verdeeld door de regionale distributiecentra in het land. Er zijn 10 distributiecentra. Voor de voedselbank. Voor de voedselbank. Ja. En een daarvan zit in Drachten. En Drachten verdeelt dat weer door de zontje voedselbanken in Friesland. En let je dan... denk je dan ik van... Goh, als het zo'n eten is... Je kunt natuurlijk ook dingen nakeuren. Of je bent benieuwd naar alles wat binnenkomt, of net? Ja, nee. Helaas gebeurt het wel eens dat de dames zeggen... jongens, dit hebben we dat uitgaan. Ja? Ja. En heel welke enkel keer? keer. Nou, omdat er bijvoorbeeld de bientjes helemaal verskimmelen binnen of wat dan ook. Ja. En dan gaat het naar een varkensboer. Of dan gaat het naar de... nou ja, we hebben per deelnemers, die hebben kaninen en zo. Oh ja. En die nemen dat aan mij. Ja. En als dat helemaal net... Ja, dan gaat het voor. Maar er gebeurt gelukkig heel weinig. Ja. Dus in principe gooien we niks voor, maar het kan een keer voorkomen dat het zo slecht is dat het net doors kan. En krijg je dan ik word binnen als lekkers, chips of chocola of... Ja, helaas. Helaas. Ja. Want? Nou, dat is wel het probleem. Wij krijgen een hele soort chips binnen. En dat kunnen we net weigeren, omdat die mensen die zelden leveren, zo'n product leveren. Maar eigenlijk ben we er helemaal niet serieus mee. Want wij kennen eigenlijk meestal elke week wel een zak chips mee aan. En dat is natuurlijk net de bedoeling van de voedselbank. Nee. Want krijg je daar vragen hoor, van mensen, de deelnemers van... Goh, nee. Daar ben je net maar... Nee, daar ben je net echt mee bezig volgens mij. Maar wij proberen zo vol mogelijk zo'n producten mee te gaan. En dat is het opzet van de voedselbank natuurlijk. Zo zoen mogelijk. Nou, wij zijn nou aardig zoen onder de gong. Hek het idee. Ja, vind ik. Nou, vind ik wel, ja. Right, hoe... Nou, ik heb die appel even mooi raspte. Vakman, hè? Op het... Maar het goed materiaal, hè? Ja. Nou, Dat ken ik wel maar zo. dit apparaat, dit gaat naar een muziekinstrument. Dit noemen we in de keuken een mandoline. Oh. Waarom dat ze is, weet ik niet. Maar, Oh. hij is veelzijdig. Ik heb een hele mooie fine reep. Ik kan het net zien snijden, maar zien. Ja, En geweldig. dan doe ik even maar die watteltjes. Deze lees ik hier wel. Ja. En dan pak ik even, omdat dit nogal scherp is. En ja, ik kan jammer maar even mooi. Ik pak die wattel maar even. Maar ze hebben zien, sure. Die. En het wordt even heel fijn. En Erop de appel, Ja, ja. een prachtige kleur, joh. Ja. Geweldig. Dus als ze skielt, heeft dan rasp ik ze eventjes. Nou, sure, Er krijg is nog één, oké. Wat En dan, mardensies? zet ik haar Ja, de dit siepels is op. geweldig. Dat doe ik wel eens, dus dat gaat nog wel. En wat doet ze maar de siepel, Rijtse? Ja, die ging stoven. En daar begin ik aansnijden even mee. En ik heb wat hulpingrediënten. Hè. Zie je? Een eiken en een beetje mayonaise, geweldig. olie Ja. en peper en zout. Want ja, we gingen net vanuit dat dat dan van de voedselbank wezen moest. Dus die hebben we hier. En dan kan je het eventjes mengen. Hier aan daar. Even Ja. maar een lepel. Even goed het er nog in scheppen, die alle soorten. En de skiel nemen we waar, want dat Ja. giet alle keer in mijn bouillon. Sure. Hier, ik heb alle restjes. Ja, ik alles vet, maar alle restjes die hierin. Jongen. En dan was een appeltje er nog net direct in hoeft, maar ja, kleer, dat verdwijnt voor. Zo, dat is eigenlijk mijn jiske-amer, zeg maar, dan maar van grienten en alle restjes die druk ik daarop. Mooie wortel zal ik hè? Ja. Nou, dit is hem maar zorg uitzocht. Ja. Deze, nou, nog een kleur erbij. Oké, als je hem dus hier even schillen Ja, willen, doe wie? ja, viel je hem net te goed voor, hoor. Nee, het is net mijn favoriete werk, maar... Nee. Ik wel even de wasjes. Als je saucijzen hebt, dan moet je ze even wellen in heat water. Want wat gebeurt er dan? Dan giet dat veldje, dat krijgt spanning. En dan, net op het vuur zei hij, ik heb er nou toevallig die groentebouillon hier. Nou, maar appelskieltjes erbij. Maar dat is ik net erg, hè. Zo, en dan dit wordt eventjes zo wellen. En wat gebeurt er dan? Dan trekt dat veldje wat mooier om de hak heen. En als we daarnaast een oren brengen, dan spat hij net hier. Want vaak dan krijgt hij te warm, maar die hitte boter of olie. Nou, dan hebben we dat. ja. Dus daarvoor is dat. Dus die laten we even sast in. Dan snij ik de siepeltjes even voor de haché. En die maakt die mooie, dikke stikjes snijden. Lekker, hè, die rede siepeltjes. Nou, Kunnen wij wel vast om tafel, toch? Jij Of kan net? wel aan Een restaurant wel, hè? Ik maak het wel aan, hè. Zitten we hier aan tafel. Doop is een van de vrijwilligers die de pakketten ik geestald. Even voor de duidelijkheid, zo'n pakket hè, wat wij nou krijgen, hè, dat is dan wel margarine voor 3 dagen.
Ja, als het een beetje lukt, dan hebben we dat. En hebben we net genoeg krenten binnenkregen, dan hebben ik wel een pot of een blik dat we op voorraad hebben. En dat we erbij doen kennen. Dus. Want hoe doe je dat dan, zo'n pakket samenstellen? Nou, we hebben verschillende soorten. Dus een A is voor een alleenstaande, een B is voor 2 personen en C is voor 4 of meer. En een D-pakket is voor hele grote gezinnen. En dan wordt er gezien wat hebben we binnenkregen van de distributiecentrum. En dan maken we daar of van de volkstuin of vanuit supermarkten. En dan geven we daar een verdeling van maken. Dat een A en een D zit meeste verschil in. Dus die krijg ik verschillende hoeveelheden. Want als het een A-pakket is met een pakje riest van 400 gram, daar heeft een groot gezin net zo volle aan. Dus die krijgen dan grotere pakken. Ja, dat snap ik. Maar let je dan ik op van wat past bij elkaar of wat is zoen? Of kun je er wat van uitzien? Want ja, je bent afhankelijk van wat er komt. Dus er zit ik wel eens wat tussen dat je denkt van... Of misschien dat de deelnemers denken van... nou, ik heb geen idee wat ik hier van uitzie, maat. Ja, dat zeggen wij ook wel eens. Van, wij binnen dan wel eens aan het samenstellen van... nou, dan is het riest en dan is het wat krient en dan is het vlees en een sausje. Daar kennen ze dit van maatje, maar wij weten net wat de meesten ervan vinden. Nee. En ik wel eens dat we denken van nou... En dan is er een van de vrijwilligers en die zei... dan kerst alles in de pan doen, dan mixen er terug en dan kerst sapmaatje. Alle restjes. Dat ken altijd, ja. Dat ken altijd van, dan heeft ik weer een maaltijd. Dus zo zijn we wel bezig. Van gezond. Ja. Krijg je er een soort vragen over van meisjes die bij hem komen? Nee, eigenlijk net. Nee. En tegenwoordig dan maaien ze, als ze de krat meenemen naar een tafel om het in hun eigen tassen te pakken. Maaien ze echt als de dingen in zitten. Dat ze denken van nou, daar hebben wij niks aan. Wat moeten we dan maaien? Dan maaien ze eruit Jan uitlezen. En het is wel eens, want je krijgt op het ogenblik natuurlijk mensen uit Kroatië, uit Iran, Irak van. Ja. Dus buitenlanders die net altijd weten wat voor producten binnen dit. We hebben wel briefjes waar de teksten op staan wat het is. In het Arabisch dan, of taal in elk geval. Ja, dus dan moeten ze wat... Skipperje, het is voor u ook moeilijk van wat wij ervan maken... of dat iemand anders ervan maakt. Ja. Maar het is een leuk team, Jerk van Tom. Ja, we hebben een heel gezellige ploeg. Een vaste kern die op tiesje... de pakketten die steenblauw binnen oprijden... weer nij kleerzetten voor de volgende uitgiften. Skiermatje, want... Wij moeten crackers in een restaurant. Ik voldwan aan de hygiënische eisen. Ja, zeker, ja. Dus dat... en dan hebben we echt een hecht team. We hebben een beginnermuis met een bakje koffie. Even bijpraten. Wie doet wat. En dan... en dan aan het werk. We hebben nou even geen tijd voor koffie. Want Royce is druk aan het werk. Mijn team. Helft van mijn team. Nou, ik... even de salade lekker even oormaken, want dan kan het er een beetje inloeken. Dus, en dan ging ik gauw aan de gang met de oren ding. Ik heb de bjentjes erop zetten, de jurpels op. Dus we zijn op een goede waai. En het is inderdaad wel genoeg voor fjouwer. Dus we hier misschien ik haspel of Versailles zitten, zie je dat kent. Ja. Maar nog steeds €8, hè. Tja, die salade die gaan we al klaar. En wij zetten dus nou even... ik heb dat, maar mijn eigen ingrediënten die ik meegenomen heb... dat zijn mijn hulpingrediënten, die gebruik ik dan... Nou, om die salade aan te maken. En voor de rest is het net zo ingewikkeld. Bjentjes mooi een beetje sieren. Nette geer. Gewoon krijgt even een beetje beter in. Dat is lekker. Net een heeg vuur, heel zuintjes. En dan hebben we hier de koekenpan, de pantjes, maar de jerpeltjes. En ik nog altijd, ik heb nou een pan erop zitten. Maar in ieder geval, als je maar een dekseltje eten sieren, dan krijg je sowieso 44, misschien wel 50% meer energiebesparing. Dus mijn dekselsieren is echt heel efficiënt.
De siepels die stoven we mooi terug. Dan komt straks die paprika erbij, maar die doe ik op het laatste moment, want die wordt die kleur ik nog een beetje houden. Draaien we deze eventjes om. Oké, we draaien de jerpels aan en dan maken we de puree van. Nou, maar ze zien toch. Nou, geweldig. Dat koelt minder. Ja, hè? toch dik. Dit is Ja. nou een recept wat je met u delen zil in de voedselbank? Nou, we hebben wel eens recepten die we uitjouwen. Als we wat nijs hebben, dat de mensen er maar dwang kennen. Van bepaalde sop in het tier van de pompoenen. Dan krijg je een briefje. Of van de redebieten zakjes het kleermaatje. Dat doen we wel. Maar deze kinderen ik wel bij, dacht ik. Deze Net. ken- We gaan nog deze even ken ik proeven. wel, Maar... Het is een hele klassieker, hè? Lekker haché, maar ja, eenvoud siert, toch? Ja, Zeker En weten. het is meer dan genoeg. Hè? Ja, dus de rest oer, ik hè? ga net alles die maar die zegt. Ik ben nog Bientjes oer, ik heb dan haché oer. En het leuke van die haché is, ik gewoon ik zeg van nou, wat nou oer, Friese mien en komt de rode kool binnen, dan doe je die bij de rode kool. Ja. Dus variatie genoeg. ja. Zeker. Ja. Nog één laatste vraag, want we zitten nou in dat nije hier. Heb je nog voornemens of plan? Nou, ik denk dat wij graag op dezelfde voet terug gaan willen. Van de mensen wat Jan en er voor hun wijzen. En dat is, vind ik heel belangrijk. En ik ga in ieder geval terug. Gewoon terugzetten. Ja. Tom, plan? Ja, wij hopen dat we meer mensen bereiken zullen naar hier. Ja. Met hulp van andere instanties. En we hebben een discussie in uw voedselbank over een oud concept, het winkelconcept, wat in verschillende voedselbanken al dienen wordt. Dat mensen zelf uitzieken kennen wat ze meenemen willen. In plaats van pakketten kun je eigenlijk gewoon winkelen. Dan kun je van een deel van het pakket zullen wel bloeien. Dat kennen we nooit helemaal, voor 100% wel, maar voor een deel. De mensen kunnen zelf uitzieken kennen, bijvoorbeeld bij groentes of bij vlees. Dan zeggen nou, dan kun je hem zelf uitzieken wat je maar hebben. Ik hoop dat dat lukt. Maar dat zien we met de banden. Oké, succes. Dank u. Lekker eten. En hoe maak je iets voor 10 euro voor jouw persoon iets lekkers? Dan maak je mooi even zien, naar je vooruitje, maar uitzien. Lekker eten, hè? Lekker eten. Lekker eten. Heerlijk in bed. Smakelijk. Heerlijk.